KWPN en bekende de zwarte heks van Gribaldi. Op de voeding van Glendale, gevangen door de heren de Bouwstel. De internationale dressuriels in het afgelopen jaar. Van de ene vermazing in de andere doelvallen. Moorlands Totilas kwam zat en overwon in 2009 met als hoogtepunt het EK in Engeland. Hier kreeg de ster van de Zwarte Heks samen met zijn ruiter en opleider Edward Gal ongekende hoogte. Moorlands Totilas imponeert door zijn ongekende atletisch vermogen, gekoppeld aan kracht en uitstraling. Bij het steeds weer opvalt dat Moorlands Totilas maximale verzameling moeiteloos afwisselt met volledige ontspanning. Dames en heren, we zijn er trots op dat hier is Moorlands Totilas en Edward Gal. Ja, mooi. Yeah.
van Paul, de Europees kampioen 2009. Die is voor Gribaldi. Totilas heeft genoeg dekens. Dames en heren, tranen in de ogen bij Job. Tranen in de ogen eigenlijk bij ieder. Dan hebben ze er niet genoeg van. Morgen komt hij nog een keer terug. Moorlands Totilas. Vader IPS Gribaldi nam afscheid van de carrière in de sport. En nog één in die laatste eerronde van het beste dressuurpaard van Europa in de King of Music. Moorlands Totilas en Bart Knol. Is hier ook Moorlands Totilas. Dit was het einde. We namen afscheid van de sportcarrière van IPS Gribaldi. Wat een geweldige sfeer.